bass like this. He's like this. He's like this. He's like this. Don't quit it. Mark to the foot. Give it off to meet Peter Springer. Erik Jovenes. Philip, lekker speel. Christian Pietersen. Lekker speel. Die wordt Ruben uit de Jaden, lekker speel. Arno Wijn. Arno, lekker speel. Stefan Fout. Erik. Deze Olivier. Brendan. Christophe. Van Wijngaard. Lekker speel. Eftia. Aubrey. Dames en heren, die de wedstrijd genaamd is Alistair bepalen en straks voor de tooi en dan is die wedstrijd voor ons behartig. Start, hè? Ja, zeker. Als goalkeeper Gerald, lekker speel. Jacob. Lekker speel. Lekker speel Matthew. Christian. John. Lekker speel. Hannes. Lekker speel Hannes. François. Lekker speel. Petrus. Michael. Lekker speel. Ever. Lekker speel. Jullie. Jullie lekker speel. François. Lekker speel François. Speel. Matthias. Lekker speel. Boom the bass like this. He's like this. He's like this. He's like this. Jullie twee voor de uitwedstrijd. Jullie voor de uitwedstrijd. Zullen we thuis kijken? Heet, thuis, lukt in je dag. Heet er is. Wat doen jullie doen? Kom maar, hè? Geniet het? Enjoy. Geniet het. Geniet het. Enjoy.
Oké.